Heb je hem loslaten? Ja, een beetje stoer kijken, hè? Ja. Oké. 4, 5, omdraaien, schieten en in elkaar zakken. Lukt ze dat karrevier was dicht is? Ik moet slecht op die oren krijgen. Zo, die skier zit. Dan zakken elkaar. Oh! Ik ben schoon weer gedaan. Dansie voor Paul en Paul, kom maar. Oh, geschrikt en weg. En shit maar. Klaar! Vallen! Gut. Ja, zo? Gelukkig is was dit, ja. Ja, fijn. We hoeven hem maar in te breken. Ja, beeldje moe gooien. Kijk maar, stop hè! Stoppen? Ja, stop!